De zanglijster heeft haar bekendheid, en uiteraard ook haar naam, te danken aan haar melodieuze zang. Leuk om weten is dat iedere strofe 2 tot 4 maal wordt herhaald, waarna de vogel na een korte pauze opnieuw begint te zingen. Bijzonder aan de zanglijster is dat ze een gemakkelijk aanbeeld zoekt, vaak in de vorm van een steen of een tegelpad, om er slakkenhuizen op stuk te slaan. Op zo'n lijstersmidse kun je soms tientallen kapotgeslagen huisjes van de tuinslak aantreffen.